Aan de Harderdijk van het noordelijk Veluwemeer hebben in clownspak gestoken waterskiers geprobeerd de door slecht weer geteisterde skirace om de grote prijs van Nederland een wat vrolijker gezicht te geven. Aan deze afstandsrace over 90 kilometer namen 21 skiers deel die op de rechte stukken snelheden van ver boven de 100 kilometer haalden. Met de Italiaan Trezzi achter boot nummer 38 raceten hier de besten van Duitsland, Spanje, België, Engeland en Nederland. De Engelsman Billy Rickson probeerde ronde na ronde een gat van zeker 40 meter tussen hem en Trezzi te dichten. Maar dat lukte hem niet. Rickson, die gewend is aan ruw water omdat de Engelsen meestal op open zee racen, kon de Italiaan niet pakken. Deze kwam achter zijn boot van 600 pk als winnaar over de streep. De 12 ronden van 7,5 kilometer had Trezzi afgelegd met een gemiddelde van ruim 93 kilometer per uur.